En daarom hier de wedstrijdleider Piet Blauw van der Moorn geen goed nieuws voor de scootjeskippers. Ik heb slecht nieuws. De januari hebben wij om 10 uur heb ik mij vergaderd. En al met al zo van, nou ja, dan voelen wij het eigenlijk wordt net verantwoord om te zien. Nou, het besluit op zich, dat gaat wel natuurlijk, maar ja, dan heeft al iets van verdorie. Ik heb al eerder gewoon 4 uur hier eigenlijk over de wedstrijd lossen moest. En dit is mijn laatste hier als wedstrijdleider. En ja, dan moet je de laatste wedstrijd lossen. Dat weer bij mij wel een beetje dubbel zeer. Ja, en ik ben gewoon wedstrijdzieler. Ik mag graag en die wedstrijd organiseren. Dat is natuurlijk altijd hartstikke leuk. Maar ja, dan moet je dat minder in ijs brengen. En dat is eigenlijk wel het meest zore, zeg maar, wat er dan even gebeuren moet. Ja, dat zei de wedstrijdleider Piet Blauw. Naast mij zit Gele Tadema. Gele, welkom. Ja, begreepsto het besluit van ja, de wedstrijdleiding hier op Starum? Ja, hij zet keurig uitlijn, dus dat kon ik wel begrijpen. En ik zeker maar die noordwesten wienrichting. Dan krijgt hij behoorlijk wat golven hier boven de spoorhaven. Nou, het is net zozeer de wien, maar het is vooral, ja, het is vooral de wegen. Ja, nou, ik kom nu ook wel stevig goed, dus ik denk wel echt de wien. Maar in combinatie met die hege wegen en dan noordwestenwien en dan met die hege golven hier voor de spoorhaven met de Bobste tunnel is matten. Ja, ik denk verstandig besluit om dan net te ziel. Ja, want wat zou er dan al hier eventueel misgaan kunnen? Nou, een heel soort. Dat de skip gewoon onbestuurbaarder binnen en dat ze gewoon het net versjouwen binnen. 100 mm die skip echt net bouwt. Echt voor IJsselmaar ben met name bouwt voor de binnenwetters. En zeker als het dan wat harder waait met hegere wegen, ja, dan mag je dat risico net erin willen. Dus daar heeft alle begrip voor het besluit? Ja, zeker. Ja. En had het er misschien echt een beetje mee te krijgen, omdat het natuurlijk oude weekend bij Terhenne zijn misgien is. Onder andere met de Snekenpannen, met Jappie Visser. Maar zo'n mensen die het verwoenen rekken binnen. Had dat echt nog invloed gewoon op deze beslissing? Nou, dat denk ik wel. Het zijn altijd beslissingen die naam worden door mensen. En mensen ben emotioneel, ben ik altijd emotioneel. Dus dan neem ik alles mee, die halve prikkels van oude weekend ik mij kreeg. En natuurlijk neem je dat mij bewust of onbewust. En dat is maar goed. Hè. Je wel vaak net terug hè, bij Starum? Ja, ik weet dat net exact. Maar ja, de kans... Het waait hier altijd krek wat harder dan op het binnenwetter. Dus ja, de kans is ook wat groter dat het dan echt net terug in kan. Ja, maar en ik dacht altijd van ja, Piet Blauw. Om Piet Blauw kind altijd wel terug hier. Ja, maar die is ik wel altijd trok in kind. En hij maakt er een goede afweging in. En dan altijd kind hier, dan hier ik zeker Zielewold. En hij heeft nog samen, ik wil op advies van Meerwari begreep ik, hij ze unaniem wel een besluit namen om het net te doen. En nou ja, zat het nog eens, kent ik echt net. Ja, want het advies van de Meerwari hier, dat is gewoon een dwingend advies. Ja, dat is een bindend advies, had ik begrepen. Dus ja, daar moet je dan ook gewoon horen. En nou ja, wat ik zei, Piet Blauw koos zich daar ook wel in vinden. Ja, het was schande van Piet Blauw, want ja, het 24 jaar had er wedstrijdleider West. En dan neemt er Auski maar een wedstrijd die het net terug gaat. Ja, dat is wel heel stoer. Dus de wil een van de skippers die zei, ja, dan mag er nog maar 27 hier gewoon vastplakken. Maar Piet kennende zullen dat net van. Een keuze is een keuze, denk ik. Okay. Dankjewel Geerle voor die deskundige commentaar. Laten wij even jaren nou wat scootjeskippers. Wat zij vinden van de beslissing dat er dus Joert net zield wordt hier op de IJsselmaar. Dit zo op een markt zo zeggen van, nou, ken krek, ken mooi. Mooie pot. En hier heeft de golven. We hebben wel van die appen voor de golven. Dan staat je straks 1,20 meter, 1,30 meter golven. Ja, dan wordt het op bij beneden tonnen wordt het wel wat hectisch hè, als het erop aankomt. Dus, en veiligheid, nou ja, dat moeten we zeker dit scootjesiel in acht nemen. Dus maar dat erbij denk ik dat het een heel goed besluit is. Maar wel verschrikkelijk jammer, want we hier heel graag vaart natuurlijk. Ja, het is verrekte spietig. Wij hier heel graag Zielewold natuurlijk. En helemaal zat je nou zo hoe het je erheen al uit. Het centje erbij. En ja, er zijn wel een paar golfjes op elkaar. Maar zat nou lijkt het net zo raar. Maar ja, de berichten zijn net zo best. Maar ja, wij hier heel graag Zielewold. Het Zweedse skip van de vloot, dus dit is juist waar. Is het spietig voor jou dat het net terug is of is het wel een goede beslissing? Zeg ben ik wel een beetje blij, want ik heb de skik ook nog wel een beetje. Dus, ik heb nooit met dat scootje gezeild, dus met harde wind. Ik kan beter even rustig aan beginnen, niet? Denk ik dan. Dat lijkt mij ook wel verstandig inderdaad. Rustig aan zeg maar, dus ik ben wel blij, ja, op zich. Ja, intussen ons coach, de beide commentatoren die Joet even een dag vrij hebben. Roelof Bouwmeester en Geertje de Vries. Ja, Roelof, ja, heeft u alle begrip voor het besluit van de wedstrijdcommissie? Ja, absoluut. Ja, het werd duidelijk uitlijn en we ben hier nou ik. Het is nou ongeveer het eerste van het startschot wat het oorswijs hoor. Dus het ik wel aardig wien, dus alle begrip voor. Ja, we toch echt van de man van, nou ja, misschien zou het toch nog wel terug in kinderen.
Toen ik hier kwam, dacht ik dat ik eigenlijk, want het waaide net zo hut. De wegen, dat kunnen we moeilijk inschatten. Ze zijn op Wetterwest, dat hebben ze gecontroleerd. Dus alle begrip daarvoor. Maar wat je voorhoudt, dat merk je nou een beetje, maar de wien. Het waait op 300 tot 600 meter hichte. Waait het volle hudder dan wat wij hier vielen op de groen. En met dit soort omstandigheden mixt dat heel erg. Dus dat komt gewoon zo nou naar beneden. En het is ik nog zo, hoe letter op de dag, hoe meer dat gebeurt, omdat het wat warmer wordt. Dus de vlagen worden ook volle hudder. En dat merken we hier ik wel. Dus ik snap wel dat ze dit risico net nemen willen om met tredje scootjes het wetter op te gaan. Nee, want Geertje, niet kijk, jij hebt wel onder oren Auke de Groot, skipper van de Zuidwesthoeken. Die hier wil graag zielen willen. Auke, dit is ik zie thuiswetter, hè? Het is natuurlijk de IJsselmarwet Auke de Groot, mooiste bemanning. Ik regelmatig gewoon het trainen is. Dus die kent die omstandigheden niet beter. Die weet ik beter wat de wegen doen. Die zei dan ik van, ja, het binnen dikke wegen. Het is dik wetter. Ja, dat schijnt dan weer onwetter te wijzen en zo. Dat snap ik net zo goed. Maar mensen die het on zee wenjen, want ze nemen dit nog altijd de zee hè, hier op Starum. Die snappen dat wel. De bemanningsleden die ik zien kwam, onderwijs hierheen, die zijn niks in mij van, wij kennen wel zielen hier. De bemanningsleden van de Zuidwesthoeken dus. Ja, maar ben vooral steeds maar de grutte scootjes, die kun je natuurlijk makkelijker haar een paard vinden als de wat lichtere scootjes. Jou het je moeite mee hebben. Ljouwert had je moeite mee. Ljouwert had een heel soort tuig. Dus die zou dan echt wel 2 reven erin en reven in een vak. Maar dan nog, het waait nou echt wel uit. Ja, heb je misschien ook mee te krijgen dat het vorige hier extra misgien is? Nou, ik denk wel dat dat mooi speelt. En wat er van een week gebeurd is, dat zal mooi spelen, denk ik, vermoed ik. Maar vriend, hier ging het hier hartstikke mis. En ik denk dat ik echt wel mooi speelt. We hier toen uiteindelijk een protesten, waaronder ik een aantal in de wedstrijdcommissie. Er waren 2 scootjes die de aanrijen uitrekken. Uitspraken als je hier een deden vallen kennen, wiender. En ik een verwoenen. Dus ik vorig jaar ging het hier niet. Ja, nou goed, dat speelt misschien alle jaren wel een rol. En dus, ik geef het net terug. En nou dan, want deze wedstrijd zal wel ergens een keer inhellen worden, Matten. Ja, deze keer sowieso inhellen we op Lemmer. Daar zullen we dan 2 wedstrijden op de. Dat hebben we maar zien. Even naar de kant, heb ik het midden zien. Maar als we stiekem even mooi skeewegen naar de verwachtingen zeggen voor Manje Tiersje. Manje zit wel een soort wien, misschien iets eerder beginnen. Even een ongevraagd advies. Op wat zijn? Op wat zijn? Ja, het ziet er gewoon uit als zat het nou liek het. Het is nog een paar dagen vooruit. Dus we kunnen net helemaal maar zeker iets zeggen. Maar het liek het stevig te waaien. En Tiersje ziet er ik wel stevig uit vooralsnog. Dus ja, dan ga je toch een beetje in de scenario's denken, wat als? Ja, nou ja, wat als. Want altijd dan ik net trok bij Eerlehuizen. Die keer je dan net maar inhellen. Nee, ik weet net dat ze die mogelijkheid hebben. Volgens mij, voor zover ik weet, is er maar één mogelijkheid om in te hellen. Waarschijnlijk kun je dat wel organiseren. Dat je gewoon even koppen bij elkaar steken en ze even wel beide wedstrijden inhellen. Maar nou rennen we wel heel wat op de zaken vooruit. Laten we ervan uitgaan dat er gewoon shieldwerk in. En dan, dat wel weken, want het zit er fantastisch bij. Hè. We hebben Soiskippen, die zoon, die gewoon nog in volle strijd binnen voor een kampioenschap. Zie je Sanne uit naar deze 2 weken? Ja, precies. Nou ja, laten we hopen dat er inderdaad weer shieldwerk in, toch? Daar komen we al even voor. Dit is bijzonder spietig dat het net kan. Het is hartstikke spietig dat het net kan. Omdat deze wedstrijd hier op Starum is de best bezochte wedstrijd. Hè? Er komt een heel soort publiek altijd. En het is gewoon heel spietig. Maar laten we hopen, ik hoop het mooi Roelof, dat we Manje en Tizi wel zielen kennen. Van waar ze Tonzi en Vreed. Nou kennen ze sowieso wel zield worden. Zat er vooruit zich nou binnen. Ja, het is ik wel jammer, hè? Want ik weet net precies wat ze bedoelen met dikke wegen. Maar het is natuurlijk wel krek even oors als je wat wegen haaien. Maar het krek even oors zielen, de techniek is wat oors, er wordt wat oors van je vregen. En ik hier wel graag zien wie daar het meest op anticipeert. Want we komen van dat vlakke wetter, dat binnenwetter. Ja, hier moet je krek even oors mee omgaan. Dus ik vind het echt heel, heel spietig dat we dat net zeggen, Joert. Ja, nou, niet kijk, jij hebben wat van skaterskippers, hè? Hoe zij er al hoe denken. En een van die skippers wie Sander Meter. Sander Meter is de opvolger van Sietemeter, die het zijn heeft dat hij net verder gaat als skipper van het scootje van Huzum. En Maaike van der Hoek, wie van de Moorn eventjes mooi Sander Meter impeteer om te vragen hoe het er eigenlijk voor zit met het scootje van Huzum. En doe heeft het boel hier ik even goed besjoen. Hoe luidt het skipper nou bij? Ja, goed. Als nieuw. Toch? Ja. Nee, het komt helemaal goed. Willem is een vakmantje, dus dat komt goed. Nou ja, wij hadden een hele kap die zit in elkaar, dus ik ga een stukje van de steven eruit sliepen. En ik ben niet op een skip, dus ik heb mijn hele werkplaats bij me. En ik ga een plaat hier lezen en dan gaan we een nice stuk erin zetten. Kun je een beetje Shanlet of vertellen wat er correct al je gebeurd is? Wat er al je repareerd worden mag? Nou ja, ik had het stuk waar ik eruit sliep, had leidjaren. Dan krijg je op Shan zit een grote score in, de klinken lezen eruit.
Hier op een kap is er helemaal in squat. De skip is een beetje naar binnen kwam. Dus de voordijk laat er wat los zien. Ja, dat is weer grote werk. En dan gaan we met z'n allen er weer voor. Is het voor Dijk spannend om er in één keer in te verliezen? Nou, je gaat liever op een andere manier erin natuurlijk. Ik had mijn eerste SKS-wedstrijd wel een beetje anders voorgesteld. Meer met familie dat iemand stoppen zou bij ons in de familie, dat ik gewoon een schipper zou worden. Maar ja, dit is noodweet breekt wet niet, zeg maar. En wij willen ook graag zeilen, daar zijn we hier. Dus nou ja, als Sita had het zelf wat bedacht. En ik denk, nou dan wil ik het wel proberen. Als iedereen het mee eens is, dan doe ik het. We hebben het nou wel even hoe de reparaties en dat je hem bij zielen kennen. Maar het belangrijkste is natuurlijk hoe het mooi de meesken gaat. Hoe gaat het helemaal? Nou, ik hoorde met mijn broer gaat het redelijk. Zoals je ziet staat hij hier weer, hij is in het bed. En ik hoorde dat Jappie ook uit het ziekenhuis was. Ja, die had natuurlijk wel een hoop stuk, maar die moet nog wel even lang revalideren, denk ik. Maar hij had ook een bericht gestuurd dat hij hoopte dat wij ook weer verder gingen. Nou, dat was voor mij doorslag, zeg maar, dat ik zei, dan doe ik het. Ja, dat zei Sander Meter. Hij is dus de opvolger van Sietemeter. Zijn broer, omdat Sietemeter onkundig had dat hij net verder gaat als skipper van het scootje van Huzum. Wat vies je eigenlijk van die beslissing, Geertje? Nou, ik snap het, want Sander die zit voor op het dek bij het Huzum scootje. Sander is zelf skipper, hè? Die zeilt in de IFK's, in de Lietse A-klasse. Wel op een Lietse scootje, dus echt wel een oorscootje als het Huzum scootje. Maar in principe moeten de bemanning kennen. Dus weten hoe het team functioneert, waar het wat docht, waar het wat goed kan. Dus het is wel een logische keuze van het Huzum scootje. En ja, het is afwachten hoe het doet. Ik vind het wel verstandig dat er nou ik zei van nou, ik ben eigenlijk wel blij dat er Joet net zield wordt. Want om uit deze omstandigheden te debuteren, nee, daar zou ik net nu zijn. Nee, dat is wel heftig. Maar ik bedoel, ik snap dat hij het oerneemt, Sander. Dat hij de rol oerneemt van zijn broer. Maar de beslissing van Sietemeter om te zeggen van ik wil net verder gaan nou, als dit kampioenschap als skipper. Wat vies van die beslissing? Ja, ik denk dat dat zijn beslissing is. Volgens mij hebben we dat gewoon te accepteren. Ik heb van de morgen nog toevallig even zien interview lezen in de Ljouwte krant. En daar zei ik van ja, het doet je wel wat natuurlijk. Je wil net botsen. Je wil net, en dat je dat mooi maakt op welk schip je zit. Ja, dat houdt je bezig. En volgens mij stier daar letterlijk een quote van ja, dan denk je er nog eens aan, hier dit oorsdwang in, hier dit oorsme. En zo zal ik op Jereveen en Snits, ik denk ja, hier dit oorskin, want dit is het laatste wat je wil. Ja, nou dat je bezig gaat en je viel je daar net vertrouwd bij en je bent, volgens mij zie ik net helemaal fit, maar een lichte hersenschudding. Ja, dan snap ik wel dat je die keus maatje kennen. Ja, het is te begrijpen. Ja, het is te begrijpen, want ik begreep, ja, dus hij is lichte hersenschudding. Maar volgens mij is het echt wel een echte hersenschudding, want hij zit continu onder een pijnstilling. Dus, en bij een hersenschudding, dat weet wel, dan moet je rust houden. Goed zo. En dus komt het misschien dat hij heel erg raar uit voor zijn opvolger Sander Meter dat er Joet net zield wordt hier op Starem. Morgen dan wordt er ook net zield, dan is er gewoon een traditionele reisdag. En manje, dan verhuist het hele circus naar wordt zijn. En laten we vooral hopen dat er dan wel gewoon zield worden kan. En op advies van Roelof misschien wel ietsje eerder beginnen. Maar goed, daar gaan wij net door. Dat is onder de wedstrijdcommissie. Voor ons af hier vanuit Starem, ik zou zeggen, graag ontmanje. Dan dus vanuit wordt zijn. Dag. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's.